Okay, I'm new to the Frisian language, so this is going to be really bad. Dit is een lakboek, geen dagboek. Ik weet wat er voorop staat, maar doet mem die ding kep zo. That's the best I can do. Dat weer de Amerikaanse schrijver Jeff Kinney in zijn beste Friesk. Zijn boek, Het leven van een loser, is er nou ook in het Friesk. En dus heet dat boek van nou aan. Het leven van een... ja, ik ben het even vergeten. Het leven van een labberkak. Het leven van een labberbak. Het leven van een loser, wordt dus het libben van een labbekak. Het klinkt gewoon heel raar. Ja, voor Friesen is het gewoon het leven van een loser. Schrijver Kinney wie hield in ons land om zijn fans te moetsen, die wie in het dal blieb met zijn handtekening. En hoe het met het Friesk van Kinney komt? I have a lot to learn. It sounds pretty good. Yeah, it does. To a non-Frisian speaker, right? It sounds good. That's cool, man.